Goedemiddag gemeente en gasten, ik heet u en jullie van harte welkom in deze dienst, zowel hier in het kerkgebouw als meelevend via de livestream. Deze dienst wordt geleid door dominee Mulder, predikant van deze gemeente. De schriftlezing van vanmiddag is uit 1 Korinthe 11, de versen 17 tot en met 34. En hierbij wordt uit de Heidelbergse catechismus zondag 29 en 30a behandeld, met de daarbij behorende vragen 78, 79 en 80. Het thema van de prediking is de vraag: hoe waardeer jij het heilige avondmaal? De mededeling namens de kerkenraad betreft de collectebestemmingen voor deze middag, voor deze dag. Dat kent drie doelen. De eerste collecte is bestemd voor de kerk. De tweede voor de kerkelijke kas en de Theologische Universiteit Apeldoorn. En de derde collecte voor het bouwfonds. Voor de wijze waarop u de collecten per bank kunt overmaken, verwijzen we u naar de informatie op de zondagsbrief. We beginnen nu deze dienst met de schoolpsalm, psalm 106, de versen 1 en 3. De kerkenraad wenst u en jullie een rijk gezegende dienst toe.
Verheft uw hart tot God. Onze hulp en onze enige verwachting is in de naam van de drie enige God. In de naam van God de Vader, die zondaren verkiest. In de naam van God de Zoon, die zondaren verlost. In de naam van God de Heilige Geest, die zondaren vernieuwt. Amen. Geliefde gemeente, genade zij u en vrede van God onze hemelse Vader, door Jezus Christus de Heere, in de gemeenschap met de Heilige Geest. Amen. Het was fijn om gisteren elkaar te ontmoeten op een informeel welkom. Het is fijn om u wat beter te leren kennen via de mappen, via de A4'tjes die u aangeleverd heeft. Maar het is ook goed om vanmiddag samen het woord te gaan openen. Om samen te gaan zien iets van de rijkdom van het heilige avondmaal. Dat wat de Heer Jezus ingesteld heeft en waar we als gelovige christenen gebruik van mogen maken en versterkt mogen worden in ons geloof. En een van de psalmen die ik daar prachtig bij vind passen, is ook al psalm 90 en dan vers 8 en 9. Het gaat over uw gunst en dan gaat het over uw gena en over troost. Dat zijn toch wel woorden die passen bij het heilig avondmaal. Zullen we samen zingen, psalm 90, vers 8 en vers 9. Thank you.
Laten we nu belijdenis doen van ons geloof en daarna met elkaar zingen uit het gebed des Heren, het eerste en ook het vijfde vers. En dan vooral heb ik dat gekozen vanwege dat zinnetje in het vijfde couplet. Gij weet wat elk op aard behoef. De Heer die weet wat wij nodig hebben. En een van die dingen die de Heer ons gegeven heeft, dat is het heilig avondmaal. Dus het gebed des Heren, het eerste en het vijfde couplet, na de geloofsbelijdenis. En blijd u, blijd jij in je hart met mij mee. Ik geloof in God de Vader, de almachtige schepper van de hemel en van de aarde. En in Jezus Christus, zijn enige geboren Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, nedergedaald tot in de hel. Op de derde dag weer opgestaan uit de dood, opgevaren naar de hemel, waar hij zit aan de rechterhand van God de Almachtige Vader, van waar hij ook komen zal om te oordelen de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest. Ik geloof één heilige, algemene, christelijke kerk, de gemeenschap der heiligen, vergeving van de zonden, wederopstanding van het lichaam en een eeuwig leven. Amen. Zullen we samen in het gebed tot de Heere gaan. De Heere, ook vanmiddag roepen we uw naam aan. Want we hebben u zo nodig. En u bent die God die precies weet wie we zijn. En wat wij nodig hebben. En we danken u, Heere, dat we u vol eerbied en verwondering mogen aanspreken als onze Vader die in de hemelen zijt. Wat is dat heerlijk, Heere. Om dat te lezen in uw woord. Om dat te beseffen, op ons in te laten werken. Heere, een van de middelen die u ons gegeven hebt in uw wijsheid en goedheid is het heilig avondmaal. En dank u wel dat we kort geleden nog samen mochten proeven en ervaren
hoe u daarin tot ons kwam. In woord, maar ook toen in sacrament. In brood en wijn mochten we proeven wat u, Heer Jezus Christus, heeft gedaan. Uw liefde, uw trouw. Wij danken u, Heer, dat u ons zo doorgrond en kent en dat u weet dat we dat nodig hebben. Omdat we zo makkelijk bij u vandaan lopen. Zo makkelijk u vergeten. En u weet, Heer, wat voor ons het heilige avondmaal betekent. U weet hoe wij hier in de kerk het waarderen. Of hoe we er thuis, als we meeluisteren en meekijken, erover nadenken. Heer, en wij bidden u om een rijk gezegende dienst voor ons allemaal. Of we nu gerechtig zijn om avondmaal te vieren of niet. Of we nu oud zijn of jong, al jaren niet meer in de kerk komen of nu pas weer voor het eerst sinds coronatijd. Heer onze God, zegent u ons, spreekt u tot ons hart. Zegent u ook de luisteraars van Stilok als zij ook verbonden zijn met deze dienst, het meebeleven. Heer, spreekt u ook tot hun hart. Geef hen uw zegen. U weet precies, Heer, wat zij nodig hebben en wat wij nodig hebben. Heer onze God, wij danken u dat u precies weet wie we zijn en dat u ons de woordverkondiging geeft, de doop, het heilig avondmaal. En vragen u, Heere, dat u geeft dat deze dienst eraan mag bijdragen, dat we dat op waarde zullen schatten, dat wat u ons geeft. Dat het heilig avondmaal zo waarderen zoals u het bedoeld heeft. Dat we het niet overschatten, niet onderschatten, maar dat we het recht doen en dat we daarin u de eer geven. En het keer op keer zo mogen vieren dat het past bij een leven met u. Heer onze God, we bidden u in het bijzonder vanmiddag ook voor diegenen die ermee worstelen. Voor wie het avondmaal iets heel groots is. Die keer op keer maar twijfelen, mag ik wel? Heer, wilt u alstublieft daar verandering in geven? Wilt u tot hun hart spreken en geven dat ze de dingen eerlijk en recht mogen zien? Heer, wilt u ook diegenen zich laten bekeren? Die het te licht overdenken. Die het te makkelijk vinden. Heer onze God, zo zijn vanmiddag onze ogen op u. Zegt u de kinderen die weer oppas zijn, naar de parel gaan. Heer, geef ons vanmiddag alsjeblieft een rijk gezegende dienst. Spreekt u tot het hart van ons allemaal, zodat we ons mogen verwonderen. Over uw vaderlijke zorg, over ons leven. Heer onze God, spreek tot ons. Uw gemeente hoort om Jezus wil. Amen. Voordat we met elkaar gaan lezen uit 1 Korinthe 11, wil ik graag eerst even met name de jongens en meisjes aanspreken. Maar ik vermoed dat dan ook de jongelui en iets ouder zijn het ook wel het kunnen begrijpen. En jongens en meisjes, zien jullie dat plaatje? Als je het plaatje ziet, dan weet je misschien gelijk wel wat dat is, hè? Ik zie al een vinger. Nee, even niet. Er waren eens twee jongetjes die waren met elkaar aan het praten. En ze hadden zo'n ding wat je hier op de afbeelding ziet. En een van die twee jongetjes die zei, ja, dat is 2 euro waard. Dat is 2 euro. En dat andere jongetje zei, nee joh, dat is geen 2 euro. Dat is 50 cent. Dat is helemaal geen 2 euro, dat is maar 50 cent waard. En toen kwam die derde en die zei, dat is helemaal geen 2 euro waard. Je overschat de waarde. Zoveel is het helemaal niet. En jij, het is helemaal geen 50 cent, het is meer waard. Jij onderschat het. Het is 1 euro. Dat is precies de waarde. Nou ja, nu gaat het vanmiddag niet per se over de waarde van een euro. Maar over de waarde van iets wat God ons gegeven heeft. Het heilige avondmaal. En het kan zomaar zijn dat je de waarde van het heilige avondmaal overschat. De Heere God die geeft het ons als iets heel kostbaars. Maar misschien overschatten we het wel? Of overschat u of jij het wel? Maak je het tot iets te groots, dat het meer waard is dan de Heer het mee bedoelt? Je kunt het ook maken tot iets wat je onderschat. Ja, de Heer geeft het je als iets kostbaars, maar je onderschat het, je schat het niet echt op waarde. En waar het nou werkelijk op aankomt, nou, natuurlijk, die euro, dat is 1 euro. Maar dat we met elkaar vanmiddag het heilig avondmaal op waarde schatten.
de waarde geven die de Heere God het wil dat wij het geven. En gewoon ook voor de volwassenen, even om er alvast een beetje in te komen. We moeten het heilige avondmaal waarde schatten vanmiddag. Welke kant zou u de bocht uit kunnen vliegen? Zou u het snel overschatten? Of zou u eerder het misschien onderschatten? Als u het waarde moet geven in uw leven. Bent u dan iemand die het makkelijk overschat? Of onderschat? Nou, laten we met elkaar de schrift gaan openen en ook de catechismus gaan lezen. Maar eerst dus 1 Korinthe 11, vers 17 tot en met vers 34. Maar in wat ik nu beveel, prijs ik u niet. Omdat u, wanneer u samenkomt, er niet beter, maar slechter van wordt. Want ten eerste hoor ik dat er, als u samenkomt in de gemeente, verdeeldheid onder u is. En ten dele geloof ik dat. Want er moeten ook afwijkingen in de leer onder u zijn. Opdat wie beproefd blijken te zijn, in uw midden openbaar komen. Zoals u nu bij elkaar komt, is dat niet het eten van het avondmaal van de Heere. Want bij het eten gebruikt iedereen van tevoren als een eigen avondmaal. En dan heeft de een honger, terwijl de ander dronken is. Hebt u dan geen huizen om er te eten en te drinken? Of minacht u de gemeente van God en beschaamt u hen die niets hebben? Wat moet ik nu tegen u zeggen? Zal ik u hierin prijzen? Ik prijs u niet, want ik heb van de Heer ontvangen wat ik u ook heb overgeleverd. Dat de Heer Jezus in de nacht waarin hij werd verraden, brood nam. En nadat hij gedankt had, brak hij het en zei, neem, eet, dit is mijn lichaam dat voor u gebroken wordt. Doe dat tot mijn gedachtenis. Evenzo nam hij ook de drinkbeker na het gebruiken van de maaltijd en zei, deze drinkbeker is het nieuwe verbond in mijn bloed. Doe dat zo dikwijls als u die drinkt tot mijn gedachtenis. Want zo dikwijls als u dit brood eet en deze drinkbeker drinkt, verkondigt de dood van de Heere totdat hij komt. Daarom, wie op onwaardige wijze dit brood eet of de drinkbeker van de Heere drinkt, is schuldig aan het lichaam en bloed van de Heere. Maar laat ieder mens zichzelf beproeven en laat hij zo eten van het brood en drinken uit de drinkbeker. Want wie op onwaardige wijze eet en drinkt, die eet en drinkt zichzelf een oordeel, omdat hij het lichaam van de Heere niet onderscheidt. Daarom zijn er onder u veel zwakken en zieken, en velen zijn ontslapen. Want als wij onszelf zouden beoordelen, zouden wij niet geoordeeld worden. Maar als wij geoordeeld worden, worden wij door de Heere bestraft, omdat wij niet met de wereld veroordeeld zouden worden. Daarom, mijn broeders, als u samenkomt om te eten, wacht op elkaar. Maar als iemand honger heeft, laat hij thuis eten, omdat u niet tot een oordeel samenkomt. Wat betreft de overige zaken zal ik opdracht geven wanneer ik kom. Zover 1 Korinthe 11 gaan we naar het onderwijs van de Heidelbergse catechismus. We lezen dus, zoals eerder al gezegd, het catechismus zondag 29. De twee vragen en antwoorden daarvan en ook het eerste vraag en antwoord van zondag 30. En daarna gaan we met elkaar zingen uit psalm 101, vers 3 en 4. En in die psalm gaat het over afgoderij. Nou, dat is iets wat we ook tegenkomen in wat we nu gaan lezen. Lees u met me mee. Zondag 29, eerst vraag en antwoord 78. Worden dan brood en wijn het werkelijke lichaam en bloed van Christus? Nee. Zoals het water bij de doop niet in het bloed van Christus veranderd wordt, of de eigenlijke afwassing der zonden is, maar alleen een goddelijk teken en verzekering daarvan, evenmin wordt het brood in het avondmaal het eigenlijke lichaam van Christus, hoewel het naar aard en gebruik van de sacramenten het lichaam van Christus genoemd wordt. Waarom noemt Christus dan het brood zijn lichaam en de beker zijn bloed, of het nieuwe verbond in zijn bloed? En spreekt Paulus van de gemeenschap met het lichaam en bloed van Christus? Christus zegt dat niet zonder goede reden. Namelijk, niet alleen om ons daardoor te leren dat,
evenals brood en wijn dit tijdelijke leven in stand houden, zo ook zijn gekruisigd lichaam en vergoten bloed de ware spijs en drank zijn, waardoor onze zielen tot het eeuwige leven gevoed worden. Maar vooral om ons door deze zichtbare tekenen en onderpanden te verzekeren dat wij zo waarachtig door de werking van de Heilige Geest deel krijgen aan zijn ware lichaam en bloed, als wij deze heilige tekenen met onze mond tot zijn gedachtenis ontvangen, en dat al zijn lijden en gehoorzaamheid even zeker ons zijn deel zijn, alsof wij zelf in eigen persoon alles geleden en aan God voor onze zonden genoegdoening gegeven hadden. Zondag 30, vraag en antwoord 80. Wat is het onderscheid tussen het avondmaal des Heren en de pauselijke mis? Het avondmaal des Heren verzekert ons dat wij volledige vergeving van al onze zonden hebben door het enige offer van Jezus Christus, dat Hij zelf eenmaal aan het kruis volbracht heeft, en dat wij door de Heilige Geest worden ingelijfd in Christus, die naar zijn menselijke natuur niet op de aarde, maar in de hemel is, aan de rechterhand van God zijn Vader, en daardoor ons aanbeden wil worden. Maar de mis leert dat de levenden en de doden slechts dan door het lijden van Christus vergeving van de zonden hebben, indien Christus nog dagelijks voor hen door de mispriesters geofferd wordt, en dat Christus lichamelijk onder de gestalte van brood en wijn aanwezig is, en derhalve ook daarin aanbeden moet worden. Daarom is de mis in de grond van de zaak niet anders dan een verloochening van het enige offer en het lijden van Jezus Christus en een vervloekte afgoderij.
Nochtans is God het doel van onze lof. Hij, onze God, woont in het hemelhof en doet al zijn behagen. En dat staat dan tegenover wat er op volgt. Hun afgoden zijn van zilver en van goud. Nee, wij dienen dus de echte, de levende God die al zijn behagen doet. We zingen naar het amen van de verkondiging uit Psalm 115. En daarvan vers 2 en 5. Het thema voor de preek is: hoe waardeer jij het heiligavondmaal? En je kunt het dus overschatten. Je kunt onderschatten. En het gaat erom dat we het op waarde schatten. Hoe waardeer jij het heiligavondmaal? Ik vroeg u net al van: wat zou voor u, wat zou in jouw geval het meest van toepassing zijn? Zou jij makkelijk het overschatten? Of onderschat jij het misschien? Komt er in ieder geval op neer dat we samen het op waarde mogen en moeten gaan schatten. De gemeente van onze Heer Jezus Christus, u die hier in de kerk bent, u die thuis meekijkt, ouderen, jongeren, jongens en meisjes. Het is een heel aantal jaar geleden dat ik op vakantie was in Zwitserland. Misschien ben jij er ook wel eens geweest. En wat ik dan wel aardig vind, is om tijdens zo'n vakantie in het buitenland dan ook een dienst te bezoeken bij de lokale bevolking. En er was geen protestantse dienst in de buurt. Dus ik dacht, nou ja, dan maar een rooms-katholieke dienst is bijwonen. Dus nou ja, daar zaten we dan. En met te beleven wat daar gebeurt, hoe het daar gaat. Het was lastig om te volgen, want ja, het ging allemaal in het Duits, in Latijn, vrij snel. Maar op een gegeven moment werd het helemaal lastig te volgen, jongelui. Want toen draaide de priester, degene die de dienst leidde, die draaide zich om met zijn rug naar de gemeente. En hij knielde ook een aantal keren en je hoorde dat hij wel wat zei. Maar goed, ik was een beetje geïnformeerd en op een gegeven moment hoorde ik, terwijl hij dus met zijn rug naar de gemeente stond of knielde, hoorde ik hem de woorden uitspreken: hoc est enim corpus meum. In het Latijn is dat: dit is het lichaam, dit is mijn lichaam. En ik zag ook die priester zo van achteren met de ouwel die een hostie was geworden, die hield hij omhoog. Zodat iedereen het kon zien, dat stukje brood. En je kon het ook horen dat er wat bijzonders was gebeurd, want je hoorde een bel in de kerk. En als ik goed luisterde, hoorde ik ook de torenklokken luiden. Nu was er iets bijzonders gebeurd. Ja, dat beleden de mensen daar. Want nu geloofde men, op het moment dat de priester die woorden uitsprak, was het brood niet zomaar brood, maar was de consecratie voltrokken. Heel duur woord. Was de verandering voltrokken. Was de hostie niet zomaar brood, maar was het werkelijk het lichaam van Christus. Met andere woorden gebeurde dat met de beker met wijn. Dat was vanaf dat moment niet zomaar wijn, maar het bloed van Christus. Nou, zo had ik die diensten meegemaakt. En ik heb er nog eens wat over na zitten denken. Ook weer bij de voorbereiding van deze preek. En toen dacht ik, heb ik toen zitten kijken naar afgoderij? Naar vervloekte afgoderij? Dat is tenminste wel wat we net gelezen hebben, toch? En aan het einde van antwoord 80 gaat het over vervloekte afgoderij. Oké. Moet dat nou? Moet je hoe een andere kerk dat viert, moet je dat zomaar afschrijven? Dat is afgoderij. Klopt niet. Of stel dat jij volgend jaar naar Zwitserland gaat. Je denkt, nou, dat lijkt me een goed idee. Ik ga een lokale kerkdienst bezoeken. En je komt ook uit bij een mis. En dat iemand na afloop van je aan je vraagt: en hoe vond je het? Om het eens zo mee te maken. Moet je dan zeggen: afgoderij was het. Vervloekte afgoderij. Misschien zit je hier wel in de kerk. En denk je: moet het vanmiddag nou hierover gaan? Moeten we nou verschillen groter gaan maken? Want ja, als je hier in Veenendaal rondloopt, hoeveel serieuze Rooms-Katholieken kom je tegen? Hoeveel? En moeten we het nou hebben over een verschil met de Rooms-Katholieke kerk, terwijl er in ons eigen kerkverband, ja in kerkelijk Nederland, genoeg speelt? Moeten we het vanmiddag niet vooral hebben over iets wat ons bindt en niet wat ons scheidt? En is het niet zo dat veel christenen, protestants, evangelisch, dat ze de paus ook echt wel waarderen? Ze zijn op een bepaalde manier in de ban van de paus.
Die vorige paus schreef prachtige boeken over Jezus. De huidige paus, toch een vriendelijke man, barmhartig. Zo komt hij toch ook over? Hoeveel reformatorische en evangelicale christenen gaan er niet een aantal dagen het klooster in? Ondernemen zelfs pelgrimstochten? En het is toch ook onze eigen professor Huygen die een boek geschreven heeft over Maria. Moeten we dan dit nog laten staan? Iemand die vroeg, die zegt, weet je, het lichaam van de Heer Jezus Christus is verscheurd. Wat heeft hij diep geleden? Golgotha, maar ook Gethsemane en Gabbata en alles wat daar gebeurd is in het lijden en sterven van de Heer Jezus. En zijn wij als kerk niet bezig met het lichaam van Christus opnieuw te verscheuren? Als wij zijn lichaam zijn. En als je een verschilletje eruit ligt, dan zijn er nogal meer verschillen te noemen, toch? Ja, als iemand zou zeggen van, nou, ga vanmorgen eens, ga volgende week zondagochtend eens naar Bethel en 's middags naar Pniel, zoek de verschillen. Of als u iemand de opdracht geeft, nou, ga 's ochtends naar Mozaïek en 's middags naar de gereformeerde gemeente. Nou, dan kun je ook allemaal verschillen zien. En moeten we die verschillen er wel uitlichten? Ik denk dat we met elkaar aanvoelen dat als we een verschil benoemen, dat we het dan niet opschieten met hebben over randzaken, over details, over de kleine dingen. Als we een verschil zouden moeten benoemen, dan moet het iets wezenlijks zijn, iets kernachtigs, iets waarvan we zeggen, maar hier komt het nou werkelijk op aan. Nou, en volgens wat we net gelezen hebben, is dat zo? Wat vindt u van die woorden? Aan het einde van antwoord 80. Daarom is de mis in de grond van de zaak niet anders dan een verloochening van het enige offer en van het lijden van Jezus Christus. Het is een verloochening. Jongelui, weet je wat een verloochening is? Dan moet je vast denken aan Petrus, of niet? Petrus, van wie gezegd werd, tegen wie gezegd werd, jij hoort toch ook bij Jezus? En wat zei Petrus? Nee hoor, ik heb niks met hem te maken. Dat is verloochenen. Ik heb er niks mee te maken. Wat er gebeurt in de Rooms-Katholieke Kerk is volgens deze catechismus een vervloekte afgoderij. Het is ook een verloochening. Het heeft niets met het offer van Christus te maken. Vervloekte afgoderij? Daar spreken we Gods afkeuring over uit. Moet dat nou zo? Nou ja, als je je Bijbel goed leest, dan kom je ook wel eens van die scherpe woorden tegen. Paulus die schrijft in Galaten 1 vers 8 aan de gemeente in Galaten, maar zelfs als wij of een engel uit de hemel u een ander evangelie zouden verkondigen, anders dan wat wij verkondigd hebben, die zij vervloekt. En dat herhaalt hij in het vers na. Wie een ander evangelie brengt dan wat ik gebracht heb, zegt Paulus, die zij vervloekt. In 1 Korinthe 16 schrijft hij ook zoiets. Als iemand de Heer Jezus niet lief heeft, die zij vervloekt, laat die vervloekt zijn. Maranatha. Ja, dan gaat het dus wel over de kerndingen. Over de verkondiging van het evangelie, dan gaat het over het liefhebben van de Heer Jezus. En is dit nou zo wezenlijk, dat dit zo benoemd moet worden, dat het een plek moet krijgen in de catechismus, ook al is dat zo lang geleden voor ons. Het heeft er alles mee te maken met hoe de Rooms-Katholieke Kerk het heiligavondmaal waardeert. Ik hoop dat u met mij aanvoelt dat het een aanloop is dat ik steeds dichterbij wil komen. Dat het ook gaat over hoe wij het waarderen. Maar de kerk van Rome die overschat het heiligavondmaal, zou je kunnen zeggen. Ik gaf net al aan, op het moment dat die priester omgedraaid is, dat hij die woorden uitspreekt, dat de bel klinkt, de klokken luiden, dat ze dan geloven dat het brood, dat de ouwel, de hostie geworden is. Dat dat werkelijk het lichaam van Christus is. Maar als dat werkelijk het lichaam van Christus is, wat doe je dan als er een stukje op de grond valt? Wat doe je dan als het overblijft? Moet je dat dan aanbidden als was het Christus zelf? En hoe zit het dan met de beker? Als dat werkelijk het bloed van Christus is en het valt op de grond, dan ligt het bloed van de Heer Jezus op de grond. Moeten we het zo zien? De Rooms-Katholieke Kerk die kiest er niet voor niets voor dat alleen de priester maar neemt van de wijn. Want ja, het zou toch niet gebeuren dat er bloed van de Heer Jezus op de grond valt.
En ja, de Heer Jezus heeft ook gezegd, kijk maar in Matthäus 26. Dit is mijn lichaam, neem, eet. Dit is mijn lichaam, maar hij heeft het wel over brood. En moet je dat dan dus ook echt letterlijk zien als het lichaam van de Heer Jezus? Hij zegt ook, dit is mijn bloed. Ja, hier heb je de wijn, dat is mijn bloed. Maar is het dan ook letterlijk het bloed van de Heer Jezus? Ik hoop dat u vanmiddag met mij aanvoelt dat de kerk van Rome, dat ze ervoor gekozen hebben om het zo te zien, maar dat ze daarmee het heiligavondmaal iets te groots hebben gemaakt. Ze overschatten het. Ze geven er te veel waarde aan. Ze maken het geven het meer waarde dan dat God ermee bedoeld heeft. En vanuit dat punt wil ik nog wat dichterbij komen. Want ja, we kunnen met elkaar een stukje kerkgeschiedenis zien vanmiddag. Misschien ook een keertje goed. Maar het gaat ook over ons. En hoe vaak gebeurt het bij ons niet dat we iets van de Heere krijgen, vanmiddag toegespitst op het avondmaal, en dat wij het overschatten. Want weet je, je kunt de Bijbel doorgaan en dan kom je het ook tegen. Dat de dingen die God geeft, dat die op een gegeven moment te groot worden. Jongelui, kennen jullie de Nehustan? Gaat er een lampje branden? Nehustan? Ik hoop bij ouderen wat meer. De koperen slang, zegt dat iets? Jawel, hè, de koperen slang in de woestijn. De Israëlieten waren in de woestijn aan het mopperen. En een van de straffen was op een gegeven moment dat die slangen er kwamen. En er waren giftige slangen. En die slangen beten de Israëlieten. En wat gebeurde er? Mensen werden ziek en ze stierven. Verschrikkelijk. En toen? Toen moest dus die koperen slang gemaakt worden. Die werd met alle haast gemaakt en die werd hoog opgestoken. En ieder die naar die slang keek, ja, die werd genezen. Die kon leven. Ook al was die door zoveel slangen gebeten. Ja, prachtig. Die koperen slang, wat een genadig geschenk van God. Iets dat God geeft. Maar op een gegeven moment, jaren later, 2 Koningen 18, in de tijd van koning Hiskia, gaan ze dat wat God gegeven heeft, die koperen slang, gaan ze te groot maken. Weet je wat ze doen? Ze gaan dat aanbidden en ze gaan er reukoffers aan brengen. Ze offeren daaraan. Nou, dat is natuurlijk verschrikkelijk. Dus wat gebeurt er? Ze verbrijzelen hem. Want ja, je moet God eren en je moet niet zoiets zo groot maken. Dan komt het in de plek van God te staan. En dan noemen ze het Nehustan. Weet je wat dat betekent? Koperen voorwerp. Koperen ding. Jullie maken het tot iets wat je wilt aanbidden, alsof je daar het van verwacht. Maar het is maar een koperen ding. Het houdt jullie bij God vandaan. Nou, zo zie je dus één voorbeeld uit de Bijbel, waarin ook iets wat de Heere ons geeft, dat we dat overschatten. Nou, wij hebben vanmiddag het heiligavondmaal als onderwerp. En zou het misschien kunnen zijn dat er hier vanmiddag in de kerk broeders en zusters zijn die het heiligavondmaal overschatten? We hebben het gekregen als een geschenk van de Heere, maar dat je het misschien overschat. Misschien overschat u het wel, omdat u nooit durft te gaan. Met wat je meegemaakt hebt van vroeger uit. En jouw moeder zei, en jouw vader was echt een bekeerde man. En uw oma die kon ervan vertellen, maar jij, en je gaat maar niet. En het is voor jou zoiets dat je, als je het leest, dan zeg je, wie onwaardig dit brood eet en deze wijn drinkt, eet en drinkt zichzelf niet een oordeel, maar u leest het als het oordeel. Je maakt het tot iets groters. Het is voor jou iets te groot. U mijt het heiligavondmaal. Maar waarom? Waarom komt u niet? Of misschien zit u thuis en zit u al jaren thuis en heeft u misschien ook wel opmerkingen over anderen? Vroeger was het anders, tegenwoordig hollen ze maar aan. Mijn opa zei vroeger en... Maar bent u misschien intussen CGRK geworden? Christelijk gereformeerd Rooms-Katholiek. Dat u eigenlijk van het heiligavondmaal iets zo groots gemaakt hebt, dat u zegt, ja, eigenlijk een beetje Rooms. Want hoe komt het dat er nog steeds mensen zijn die, als het gaat over de doop,
Nou, laat beginnen bij het huwelijk. Natuurlijk, dominee. We willen graag een kerkdienst. We willen knielen voor de Heere God. Dat is een belijdenis van ons. En zeker, onze kinderen willen we ten doop houden. En het heilige avondmaal dan? Ja, moeilijk, dominee, moeilijk. Waarom? Maak er misschien iets te groots van? Nee, ik wil het niet plat slaan vanmiddag, maar u wakker schudden. Waarom? Komt het misschien ook omdat we er zo over praten? Zondag is het dopen. Die zondag is het heilige avondmaal. Wat is het verschil? We hebben het over dopen en heilig avondmaal. Dat is toch ook heilige doop? En maken we daar een onderscheid in? En zou het ook zo kunnen zijn dat u gaat wel aan, u hebt de Heer lief, u wilt leven met de Heer, maar dat u, doordat u er zo over spreekt, over uw beleving, over wat u hebt meegemaakt, dat u het daarmee iets zo groots maakt, waardoor u de kleine in de genade, de twijfelaars, afhoudt. Want ja, die ervaren dat niet. Die hebben er niet zoveel mee. Die vinden dat moeilijk, want ze zijn daarin niet zo ver. Of zijn anders. Er is een gevaar dus dat we het heilige avondmaal overschatten. Je kunt het ook onderschatten. Of het ook samen op kan gaan, en dat gebeurt vaak. Als je iets hoger maakt dan God, bijvoorbeeld het heilige avondmaal, of die koperen slang, dat je daarmee het offer van Christus niet op waarde schat. Dat je dat onderschat. Dat is wat vaak gelijk opgaat. Dat zie je ook bij de Rooms-Katholieke Kerk bijvoorbeeld. Want ja, met dat die priester het brood en de wijn heeft en zegt, dit is het lichaam, dit is het bloed van Christus, dat is het ook letterlijk, ja, dan gelooft de Rooms-Katholieke Kerk dat het ook noodzakelijk is. Wij zeggen, rondom Gods woord komen we samen. De Rooms-Katholieke Kerk zegt, nee, rondom de Eucharistie, rondom die viering. Dat is het bron, het hoogtepunt, dat is het centrum. Want als de priester dat niet doet, is er geen vergeving. Als de priester dat offer van de Heer Jezus, zijn lichaam en bloed, niet als het ware offert aan God, met zijn rug naar de gemeente, ja, dan is er geen vergeving. Het zorgt er dus voor dat of wij vergeving ontvangen, dat dat afhankelijk is van wat een mens doet. Dat is ook wat. En daarmee onderschat je het offer van Christus. Want daarmee zeg je, ja, als de priester het me niet geeft, of als de priester een fout maakt, ja, dan is er voor mij geen vergeving. Of als ik niet meer kan. Het is afhankelijk van wat een mens doet. Nee, nee. Wij hebben geen aardse priester nodig, maar we hebben een hemelse priester. De hoge priester, de Heer Jezus Christus. En het kan zomaar gebeuren dat iets wat op zichzelf goed is, dat je dat klein gaat achten. Of dat je daardoor het offer van Christus niet meer helder ziet. Dat is het gevaar hier. Want ja, als je het afhankelijk maakt van een mens, dan is er voor geen van ons vergeving. Nee, wij geloven dat de Heer Jezus Christus heeft geroepen, het is volbracht. Dat hij zijn leven heeft gegeven. En dat hij als de hemelse hoge priester nu pleit bij zijn vader. En zegt, vader, ik pleit bij u. Voor al die zondaars, ook in Veenendaal. Voor al die mensen die van vergeving moeten leven. Ik pleit voor hen. En op grond van mijn offer, vader, zijn ze toch ook van u. Nee, op het moment dat je handelingen van mensen, het avondmaal op een andere manier, te groot maakt, maak je vaak ook het avondmaal dat God geeft. Maak je het offer van Christus te klein. Broeders en zusters, nu wij. De Heer Jezus schenkt ons twee sacramenten. De Heer Jezus die kent ons. En die zegt, dit heb je nodig, het avondmaal. Als u het mijt, waarom? Betekent dat u daarmee wil zeggen dat u het offer van Christus niet op waarde schat? Of op een andere manier? Dat je het wel neemt, hè? Je neemt het avondmaal tot je, want je bent een christen en je gelooft, maar je strijdt niet. Geen gebed. Het is niet je verlangen om echt met de Heer Jezus ook dagelijks te leven. Je bent totaal niet trouw in de kerkgang. Ja, je viert avondmaal, je bent christen. Natuurlijk ben ik christen. Ja, blijkt dat ook uit je leven?
We hebben gelezen uit 1 Korinthe 11, hè? En daar vieren mensen ook avondmaal. Natuurlijk, hoort erbij. Belangrijk. Maar Paulus die zegt, weet je, zoals jullie het vieren, bouwt het jullie niet op. Jullie worden er niet beter van, maar slechter. Nou, dat zou van ons gezegd moeten worden, zeg. Hebben we kort geleden het avondmaal gevierd? Zou dit gezegd kunnen worden? Jullie zijn er niet beter van geworden, maar slechter. Vers 20. Zoals u nu bij elkaar komt, is dat niet het eten van het avondmaal van de Heer. Het is er aan de hand. Nou ja, ze houden geen rekening met elkaar. Het gebeurde in die tijd vaak na een liefdemaaltijd. Ze aten en dronken met elkaar. Maar ja, er waren rijken. Die hoefden lang niet zo lang bezig te zijn en te werken als de armen. Je had een lange dag gehad. En de rijken hadden niet gewacht. Ze waren al verzadigd, vol. Dronken. Helemaal gevuld. En die armen, ja, die vonden de hond in de pot. Dat is wat. En zo avondmaal vieren, als je zo met elkaar omgaat. Weet je wat Paulus zegt in vers 30? Is het je opgevallen? Omdat jullie zo omgaan met elkaar en met het heilige avondmaal. Daarom zijn er onder u veel zwakken en zieken en velen zijn ontslapen. Zou je maar gezegd worden. Kijk eens in de gemeente, zegt Paulus. Zie je al die mensen die zwak zijn? Zie je de zieken? Weet je nog wie er allemaal is overleden de afgelopen tijd? Dat komt daardoor. Dat is wat. Ja, dat zou ik niet één op één over durven zetten. Maar zou het ons kunnen overkomen? Dat we met al onze goede bedoelingen, dat we dat wat God ons geeft, dat we dat misschien overschatten of onderschatten. En dan is het goed dat we naar het derde punt gaan. Want ja, we kunnen met elkaar kijken naar hoe we het overschatten of onderschatten, maar je moet natuurlijk niet alleen de kerk daarmee uitgaan. Het komt erop aan dat wij met elkaar, dat we zeggen, wij mogen het vieren als gemeente, als broeders en zusters in Christus. En jongelui, hopelijk jullie ook, als je belijdenis gaat doen. Dat je dan ook het avondmaal mag vieren. Maar hoe kunnen we het nou vieren? Tot versterking van ons geloof. Tot opbouw van de gemeente. Tot de lof op de Heer. Hoe kunnen we er nou voor zorgen dat we geen CGRK zijn met elkaar? Maar echt een CGK. Hoe kunnen we het op waarde schatten? Daar kan ik heel wat dingen over zeggen. En ik wil u vanmiddag 3 dingen meegeven. 3 dingen uit 1 Korinthe 11. 3 dingen, 3 woorden die van groot belang zijn. Het eerste woord is gedenken. Het tweede woord is verkondigen. En het derde is verwachten. Gedenken, verkondigen, verwachten. Gedenken, dat woord kom je 2 keer tegen in vers 24 en 25. Als je van vers 23 zou lezen en je leest tot en met vers 27, dan lees je dat gedeelte waarin Paulus nog 1 keer tegen de gemeente zegt, zo moet je het avondmaal vieren. Jullie doen het niet goed. Niet tot eer, niet tot opbouw, maar zo moet het. En dan lees ik in vers 24 aan het einde daarvan, doe dat tot mijn gedachtenis. Aan het einde van vers 25, doe dat zo dikwijls als u die drinkt, tot mijn gedachtenis. Hoe kunnen we het op waarde schatten, hoe vieren we het op een waardige manier? Nou, dan betekent dat we moeten gedenken. Gedachtenis, dat woord, wat is dat dan? Nou, gedenken, daar zit het woord denken in. Denken aan. Natuurlijk, hè, bij het heilige avondmaal, dan denken we aan het offer van de Heer Jezus. En dat is goed. Dat is mooi. Maar gedenken gaat nou een stapje verder. Het is niet alleen terugdenken aan het offer van de Heer Jezus. Het is niet alleen denken aan de Heer Jezus die nu in de hemel is. Maar gedenken wil zeggen dat je erdoor bepaald wordt. Bepaald worden door. In de Bijbel lees je regelmatig dat de Heere dacht aan Israël. Hij gedacht aan Israël. Betekent dat dan dat de Heere dan denkt, oh wacht, ik heb Israël ook nog, dat is ook zo'n volk. Ja, daar heb ik wat mee. Hij denkt even aan Israël. Als de Heere denkt aan Israël, als de Heere gedacht aan Israël, dan merk je dat in zijn handelen. In hoe hij zich uit, in wat hij doet, in de keuzes die hij maakt, dat wat hij geeft. Hij herinnert aan het verbond dat hij met dat volk heeft. En die Jezus zegt, wil je nou het heilige avondmaal waarde schatten? Ga dan gedenken. Bij het heilige avondmaal
worden wij bepaald door wat Jezus heeft geleden, gestorven en dat Hij is opgestaan. Op het moment dat u het brood neemt en proeft, dan zegt de Heer, weet je wat je dan moet doen? Dan zeg je daarmee, zo zeker als ik het brood tot mij neem, wil ik dat het gebroken lichaam, het lijden en sterven van Christus, mijn leven bepaalt. Dat het mijn leven doortrekt. Op het moment dat u de beker neemt, of het kleine cupje zoals ze dat nu de laatste tijd doen. Kleine cupje met wijn. Zeker als je dat tot je neemt. Dat betekent dat je daarmee zegt, wil ik bepaald worden door dat Jezus Christus zijn leven gaf voor mijn schuld, voor mijn zonde. Wil ik bepaald worden door, wil ik dat laten doortrekken in mijn leven. Wil ik proeven en beseffen dat de Heer Jezus daarin tegen mij zegt, ik werd gebonden om jou te ontbinden. Ik nam de schuld op me om jou te bevrijden. Ik werd van God verlaten, zodat jij nooit verlaten zult zijn. En als we brood en wijn tot ons nemen, dan zegt de Heer Jezus, gedenk dan. Laat dat je leven nou binnenkomen, hoe jij man bent, vrouw. Laat het zo binnenkomen, dat het offer van Christus in al zijn rijkdom en heerlijkheid, dat dat jouw leven doortrekt. Dat het je werkelijk troost. Dat je getroost kunt leven en getroost kunt sterven. Hoe schatten we het op waarde? Door te gedenken. Het tweede. Hoe schatten we het op waarde? Het tweede woord, weet u nog? Verkondigen. Dat kom je tegen in vers 26. Want zo dikwijls als u dit brood eet en deze drinkbeker drinkt, verkondig de dood van de Heere. Verkondig de dood van de Heere. Kijk, vanmiddag wordt aan u verkondigd. Ben ik de verkondiger en met u de ontvanger. Maar op het moment dat u het heilige avondmaal viert, dan wordt u een verkondiger. Dan verkondigt u de dood van de Heere. En jongelui, ik weet niet hoe het voor jullie is, maar ik hoorde een keer een oude man zeggen, toen ik nog heel wat jaren jonger was, die zei, ik zie er naar uit om zondag de dood van de Heere te verkondigen. Ik dacht, wat bedoelt hij? Wat bedoelt hij daarmee? Het was als avondmaal. Maar het is dus iets wat uit de Bijbel naar voren komt. Op het moment dat u gaat staan, dat u deel wilt nemen, dat je het brood en de wijn tot je neemt, en je wilt daarmee op waarde schatten wat de Heere ons schenkt, dan zegt het woord ons, verkondig de dood van de Heere. Daarmee verkondig je dat de Heer Jezus Christus de dood inging vanwege jouw schuld en zonde. Je gaat staan, je ontvangt het brood en je neemt van de wijn en je zegt daarmee, de Heer Jezus Christus moest voor mij de dood in. Dat verkondig ik. En met dat ik het brood ontvang en het tot me neem, ik proef het. En in de wijn, besef ik en ervaar ik, verkondig ik. Hij ging de dood in mijn plaats. Zo slecht ben ik, zo zondig ben ik. Maar daarin vind ik ook het leven. Ik belijd dat ik mijzelf niet kan redden. Ik belijd dat ik de Heer Jezus Christus nodig heb. Verkondigen. Ik verkondig dat ik dood ben in zonde en schuld. Maar dat ik het leven vind, omdat de Heer Jezus Christus voor mij de dood inging. En iets wat we nu missen in deze coronatijd als we avondmaal vieren, dat is toch ook wel dat beeld van de schaal en de beker, dat je die doorgeeft. En dat ik die aanpak van iemand en zeg, ja, dat offer van Christus, dat heb ik nodig. En dat ik het ervan neem en dat ik het doorgeef en zeg, maar jij hebt dat ook nodig, broeder en zuster. Wij worden samen bepaald door wat de Heer Jezus Christus heeft gedaan. Wij verkondigen samen dat Jezus de dood inging om ons het leven te geven. En ook bij de beker. Wij verkondigen het aan elkaar. En daarom bestaat het niet, als je avondmaal hebt gevierd, dat je nog in ruzie leeft. Dat er onenigheden zijn die groot zijn. Nee, met dat je het geeft, geef je het als het ware aan alle broeders en zusters die avondmaal vieren en zeggen,
Ik leef van de dood van Christus. Ik verkondig dat hij de dood inging voor mij. En dat heb jij ook nodig om daarvan te leven. En daarom is er ook niks meer tussen jou en mij. En als je het ontvangt, zeg je, inderdaad, er is niks meer. Wij verkondigen samen de dood van de Here. En als je dan brood en wijn neemt, als je het brood proeft, dan zeg je daarmee, ik wil zo iemand zijn in mijn huwelijk, die leeft van wat Christus heeft gedaan. Ik wil dat mijn leven doortrekt. Dat verkondig ik. Dat ik als man, als vrouw, als zoon, als dochter, als vader, als moeder, dat ik niets liever wil dan vieren en gedenken, verkondigen wat Christus voor mij heeft gedaan. Gedenken en verkondigen. En het derde is verwachten. Hoe schat je het op waarde? Gedenken, bepaald worden door. Verkondigen, hij de dood in, omdat ik het leven ontvang. En dan verwachten. Waar haal ik dat vandaan? De laatste woorden van vers 26. Totdat hij komt. Ik weet niet, natuurlijk niet hoe het met u is. Maar als ik naar mezelf kijk, soms dan gaat het leven zomaar door. Hè? Het gaat als een trein door. Als je terugkijkt, dan denk je, tjonge, is het allemaal gebeurd? Is nu al het einde van de week? Is het alweer zondag? Het leven kan zomaar doorgaan. En we jagen maar door en we zijn overal druk mee bezig. Maar wil je het op waarde schatten? Dan zegt de Heer, besef nou dat we het vieren met het oog op de ontmoeting. Met de levende Christus. Dat we mogen zien van aangezicht tot aangezicht. En met dat je het brood ziet en de wijn, wordt je de vraag gesteld. Denk je er nog aan dat het leven hier op aarde niet het enige is? Denk je er nog wel aan dat we onderweg zijn naar die nieuwe hemel en de nieuwe aarde? Denk je er nog wel aan dat hij zal komen op de wolken? Denk je er nog aan dat Christus zal komen om te oordelen de levenden en de doden? Denken wij er nog aan? Het avondmaal waardeschatten betekent dat het altijd iets in zich heeft van naar de toekomst toe. Verwachten wij hem, onze Heer Jezus Christus. En elke keer als we het gevierd hebben en het wordt weer opgeruimd, dan zeggen we daarmee, hij is er nog niet. Wij verwachten hem wel. Wij hopen dat hij komt. Natuurlijk, je kunt met beide benen vaststaan op dit leven. Maar toch, wie werkelijk het avondmaal viert, zal toch iets hebben van de verwachting dat hij komt. Is het ook niet heel heerlijk als het gaat over diegene in ons midden of u thuis, die ziek is, die zorgen kent, of die misschien een bericht heeft gehad van de dokter. U heeft niet zo lang meer te leven, mevrouw. Meneer, ik heb geen goed nieuws voor u. Wij verwachten. Het avondmaal opent als het ware de ramen van het geloof die zo vaak zo beslagen zijn. Die zo vaak niet echt ziet wat er werkelijk te zien is. Het avondmaal opent de werkelijkheid. De Heer Jezus Christus, hij heeft geleden, is gestorven, maar hij is opgestaan en hij is bij de Vader. En daar, zijn offer is genoeg, ook voor mij. Zo vier je op een waardige manier het heilige avondmaal. En ook nuchter. We hebben het avondmaal gevierd. Maar de Heer Jezus is er nog niet. Hij komt nog. We vieren het avondmaal in een wereld vol gebrokenheid. We vieren het avondmaal in ruzie. In perioden waarin het soms moeilijk is. We vieren het avondmaal in een tijd dat er van alles gebeurt op kerkelijk gebied. Verdeeldheid. Oneenigheid. Maar als we dan het brood tot ons nemen en de wijn proeven en dan gedenken wat Christus heeft gedaan en wat hij nog steeds doet, en ons daardoor laten bepalen, als we verkondigen, Jezus ging de dood in omdat hij mij het leven geeft, dan mogen we ook verwachten. Hij komt. Of hij komt naar mij toe om mij te halen. Of ik kom naar hem als mijn tijd daar is. Hoe waarderen wij, hoe waardeer jij het heilige avondmaal? Overschat u het? Onderschat u het misschien?
Of schat u het op waarde? Ziet u er dan uit om het binnenkort weer te vieren? Hé, jongelui, misschien heb je het nog nooit gevierd. Misschien staat het avondmaal een beetje ver van je vandaan. Maar zie jij er ook naar uit? Om nou werkelijk te proeven en te zien en te ervaren dat de Heer Jezus Christus zo genadig is voor zondaars, voor mensen zoals wij. Tot slot. Het klinkt misschien niet zo vriendelijk om de mis een verloochening te noemen van het offer van Christus. Of om te zeggen, het is een vervloekte afgoderij. We spreken namens de Heer, ook al heeft de Heer zelf het laatste woord en is het oordeel aan Hem, spreken we toch het oordeel erover uit. Gods afkeuring erover uit. Het avondmaal mogen we ook zien als een offer, toch wel. Nee, we hoeven niet naar de priester te kijken en te zien hoe hij het offer dan bij God brengt. Wat er dan vergeving is, nee dat niet. Maar eucharistie, dat woord in het Grieks, wat je in de Rooms-Katholieke traditie sterk naar voren ziet komen. Dat woord dat kun je ook vertalen met dankbetuiging. Als een dankoffer. Als je werkelijk mag proeven wat Christus voor je gedaan heeft, dan past het toch om het op waarde te schatten. En dan kan dat niet anders. Of dan zal je leven een leven worden van dank. Een dankoffer. Dankbetuiging. In de kerk, tijdens het avondmaal, dienst van nabetrachting. Maar als je het avondmaal op waarde mag schatten. En het offer van Christus werkelijk de waarde mag geven die de Heere wil dat je het geeft. Dan past het toch om uw keukentafel tot een altaar te maken. Waarop regelmatig iets te klinkt van de lof op God. Of dat je bed, als je daarvoor knielt, dat het iets is waar je de lof bij de Heere brengt. Of je bureau. Je laat je telefoon. Je tablet. Laat je pc. Laat het toch eens iets zijn waar de lof op de Heere uit klinkt. Want wat is het heerlijk als je Christus mag zien in zijn woord en mag ervaren in het sacrament en als je het op waarde mag schatten. Dat is tot opbouw van zijn gemeente. Dat is tot de glorie van zijn naam. Amen.
Zullen we samen danken en bidden. Heere, wat schenkt u ons ongelooflijk veel. U schenkt ons uw heerlijke evangelie. Dat machtige woord van u. Waar we uit mogen putten. Waar we heel eerlijk zien wie wij zijn als mensen. En waarin we zien oplichten wie u bent. In uw verhevenheid en uw nabijheid. Wij danken u, Heere God, voor alles wat u ons daarin geeft. In uw woord en ook in de sacramenten. In de heilige doop en in het heilige avondmaal. Heere, wij danken u dat u het ons schenkt en dat het iets is waardoor u ons geloof wil versterken. En Heere, u weet hoe we daarmee omgaan. En wij danken u met een ieder die het in dankbaarheid mag aanvaarden, daar deel aan mag nemen. Die keer op keer naar uitziet om u te ontmoeten daarin. En om daarin tot uw eer, tot opbouw van het geloof, de dood van de Heere te verkondigen. Te gedenken wat u heeft gedaan en doet. En u te verwachten. Heer, wij prijzen uw naam met een ieder die u lief heeft en daaruit leeft. En op een gezonde manier daar gebruik van maakt. En bidden u tegelijkertijd ook voor diegene die daar moeite mee heeft. Heer, wilt u diegene voor wie het avondmaal een hele hoge drempel is, dat u diegene leiden door uw Heilige Geest. En geven dat ze het mogen zien zoals u het bedoeld heeft. En dat ze hun leven ook op die manier aan u mogen geven. Heer, schenk hen uw Heilige Geest. Leid hen. En open u hun ogen voor onze Heer Jezus Christus. Heer, onze God, bewaart u ons ervoor dat wij onnodige belemmeringen opwerpen door onze woorden, door onze manier van spreken en doen en omgaan met het avondmaal. Heere, geef dat wij ook aan de kinderen van de gemeente mogen laten zien hoe goed het is om aan de tafel te zitten, om deel te nemen. Heere, we bidden nu ook voor diegenen die het misschien onderschatten, die we avondmaal vieren, maar die er niet echt uit leven. Die niet bepaald worden door. Heer onze God, u weet het wie het zijn. We bidden u, Heere, opent u hun ogen, opent u hun hart. En geef dat ze het op waarde mogen schatten. Als het avondmaal is, maar ook in de weken daarna. Dat in ons leven te merken is, Heere, wie u bent. Heere onze God, dat u zo in onze levens werken, keer op keer als we het avondmaal vieren. Dat we dan mogen gedenken wat u hebt gedaan en wat u doet. Dat het werkelijk ons leven doortrekt. Dat we bepaald worden door, Heere. U weet wat in de weg kan staan. U weet wat het voor ons moeilijk is om daar echt door bepaald te worden. Heere, schenk uw geest. Geef ons kracht, ons moed. En help ons om de dood van de Heere keer op keer te verkondigen als uw gemeente. En laat ook zichtbaar mogen zijn in de rest van de week, ook komende week weer. Heren, wij verwachten uw komst. Wij belijden, Heren, dat het maar goed is dat u ons daaraan herinnert. Dat u ons daartoe oproept. Wij vergeten het zo vaak. Heren, vergeef dat. En geef, Heren, dat we in het midden van het leven wat we leven, hier op aarde, wat hopelijk dienstbaar is aan uw wil, dienstbaar aan uw eer, dat we ook u zullen verwachten. En Maranatha, Heer Jezus, kom spoedig. Wat zal het heerlijk zijn om u te mogen zien. En om u te mogen ontmoeten zonder zonde, zonder schuld en smet. Maar zoals u bent en dan te mogen leven en u te aanbidden. Wij prijzen en loven uw grote naam. Omdat u rekening houdt met onze zwakheid. U ziet wie we zijn en ons uw genade schenkt. Heere, geprezen bent u. Heer onze God, u weet dat in datgene wat vanmiddag centraal stond, dat er ook een duidelijk verschil aangewezen werd met de Rooms-Katholieke Kerk. Heer, wij bidden u voor alle kerken, voor alle geloofsgemeenschappen, hier in Veenendaal, in Nederland, over deze hele aarde. Heer onze God, geef dat kerken het offer van Christus op waarde zullen schatten. En dat we geen andere evangelie brengen dan wat Paulus mocht brengen. Heere, geef het ook in deze gemeente, in onze gemeente, dat zo mag zijn. Dat het geen vervloekte afgoderij wordt.
of een verloochening van het offer van Christus, maar dat we uw offer juist op waarde schatten. Heren, werk zo in alle kerken hier in Veenendaal, met alle verschillen die er kunnen zijn, grotere of kleinere. Wij leggen het bij u neer en vragen u, zegent u ons als uw gemeente, ook als we de week weer ingaan. Helpt u ons bij het werk. Laat het toch bepaald worden door wat u heeft gedaan, Heer Jezus. Heer, zegent u ons in onze thuissituatie. Laat ook daarin te merken zijn dat we u verwachten. Heer, wees bij ons als we zorgen hebben, we moeite kennen, als het leven niet vanzelf gaat. En geef dat we met vreugde u mogen dienen in alle praktische dingen die het leven van ons vragen. Heer onze God, onze ogen zijn zo op u. Wij verwonderen ons. Wij prijzen uw naam en vragen u. Schenk ons de komende week uw rijke zegen in alle dingen. Om Jezus wil. Amen. Ik herinner u eraan dat u de Heere mag dienen met uw gaven op digitale manier. En laten we met elkaar onze slotzang zingen. Psalm 45, vers 1. Mijn hart, vervuld met heilbespiegelingen, zal het schoonste lied van ene koning zingen. Psalm 45, vers 1. Ontvangt u biddend de zegen van de Heere. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God de Vader en de gemeenschap met de Heilige Geest zijn met u allen. Amen.